Zo'n 150 Lelystedelingen schoven thuis of op het werk aan voor het etentje voor het goede doel. Zo ook Rintje Tromp en haar collega's van Visit Flevoland. In de dinerbox troffen ze een bloemkoolsoepje aan, een speciale boerenkoolschotel en een speculaasappel crumble. Die waren bereid met ingrediënten uit eigen stad. De vrouwen van Visit Flevoland waren blij verrast. Het is een mooi initiatief, hè? Je helpt uiteindelijk een heel aantal organisaties ermee. En ik hou ook heel erg van lekker eten. Ik vind het leuk ook dat het eten bij Boer Kok vandaan komt. Nou, eigenlijk alles met elkaar. En hoe verrassend is het dat je een doos binnenkrijgt en je weet eigenlijk niet wat erin zit. Ja. En dat je die lekker met elkaar gaat oppeuzelen. De gasten hadden tijdens het diner een laptop op tafel staan. Daarop konden ze de andere deelnemers zien, maar ook de live kookshow, waarin de koks een toelichting op de drie gangen gaven. Je weet hoe dat werkt, ik hoor niks. Misschien kan je op iemand bellen. Een van de koks die het diner bereidde was Gerard Flantua. Hij speelde de hoofdrol in de live kookshow die op zijn stadsboerderij werd opgenomen. Hier doen we vandaag dan zeg maar de productpresentaties. We vertellen wat over wat we, van wie we wat hebben en hoe we het toebereid hebben. En dan moeten de mensen thuis, moeten ze op locatie, moeten ze hun eigen eten warm maken. De mensen die hebben de box vanmiddag afgehaald. En vanavond hebben ze een uitgebreide bereidingswijze daarbij. En dan kunnen ze thuis, gaan ze op advies van ons nog, gaan ze het warm maken. Gaan ze eten. En dan komen ze weer een stukje terug. En dan hebben ze weer wat entertainment en dan gaan we weer koken. Flantua maakte diner niet alleen. Ook leerlingen van praktijkschool De Steiger en gedetineerden van de penitentiaire inrichting hielpen mee. Zij op school hebben gekookt. Ze hebben de bloemkoolsoep gemaakt. Wij hebben het hoofdgerecht gemaakt bij restaurant op de luchthaven. En in de PI hebben ze de appeltjes geschild. Dus dat noemen we dan ook vandaag de gevangen appeltjes. De gevangen appeltjes en die zitten dan in een stukje deeg. De collega's van Visit Flevoland genoten van de alternatieve invulling van het sponsordiner. Ja, lekker. We hebben net het soepje op. Ja. Verschillende ingrediënten zitten er ook in. Van ja, dus je moet inderdaad het echt zelf leuker maken. Hè? Dus allerlei ingrediënten zitten erbij. Er zit instructie bij. Dus wij kregen het ook echt van de collega voorgelezen. Van zo maak je het verder klaar. Ja. En voor de rest wijst het zich vanzelf, ja. Toch waren ze meer met elkaar in gesprek dan dat ze de live cookshow volgden. Dus dat volgen we niet de hele tijd. Maar ik kan me voorstellen dat als je met z'n tweeën aan tafel zit, dat dat heel oké is. Van de 7500 euro die met het diner werd opgehaald, gaat de helft naar maatschappelijke ideeën en initiatieven in Lelystad. De andere helft wordt verdeeld onder de ondernemers die bij het evenement betrokken waren, die het door de coronacrisis zwaar hebben.